Yo, ik ben Giel. Thomas, Stefan. En vandaag zijn we rijke klootzakken voor één dag. We hebben een van de duurste hotelkamers van Nederland geboekt. En wat gaan we daar doen? Nou, we gaan ons zeg maar voordoen als hele rijke mensen. Daarom heb ik twee hele mooie sheik pakjes voor jullie. Want sheiks hebben altijd heel veel geld met olie en zo. Top. En ik ben vandaag jullie manager. Oké. En dan denk ik dat het wel geloofwaardig overkomt zo. Dat denk ik ook wel. Dus we gaan even wat lol trappen in die dure hotelkamer. Oké, we moeten ons even omkleden. Dit is dat niet helemaal goed. Volgende! Echt? Beter! Ja! Yeah. We zijn er klaar voor! Oké, okay, maar hoe gaan we het doen? We gaan het doen. Okay. Nu! Ja, en dan? Maar... Jij moet eerst de hotelkamer, denk ik. Ik ben zogenaamd jullie manager. Ja. Dus dan moet ik als eerst naar binnen? Of lopen jullie gewoon met me mee? Nee, ik denk dat jij al eens naar binnen gaat, want hij staat op mijn naam. Oké. Okay. Op jouw naam? Ja. Jij gaat eerst naar binnen. Nee, jij gaat eerst. Jij haalt de sleutel en dan haal je ons op. Oké, okay, is goed. Okay. En dan moet ik gewoon met verborgen camera filmen. Ja. Oh, oké, we gaan het zien. Kut. Dit is altijd zo kut. Ik kan er niet bij. Dit is zo lekker kut dit. In de eerste bouw, tweede etage. Oké. Okay. Dat krijg ik aan mijn niet primero, maar dat. Sakita la honey te krat. Is gelukt? Ja. Er zit een nieuwe gedeelte. Weet je niet. Ja. Dus we kunnen daar gewoon nu naartoe lopen. Ja. Look, my friend, it's the wellness suite. I like it. It's very well. Okay, let's open the door. Oh, it's a nice door. It's a nice door, yes. But the room, I need to see the room. Oh, it looks nice. Very much. Good. What is this? Good. I don't want this. What's this? I don't want this. We don't like wood. The bed. I was the bed. The bed is good. Thank you very much. Thank you. Yeah. Friend, what's inside of the minibar? We have a look. So, so you can see it. Oh, look, it's a bottle of champagne. Oh, look, like, it's champagne. Giel zit op de wc, we gaan nu gewoon die bank tegenaan zetten, oké? Ja. Oh, zonde van die mooie glaas. Giel, nu kan je wel open hoor. Holy shit! What the fuck, man? Ja, duh. Jongens, even serieus. We hebben dat hotelkamer betaald, hè? Wie gaat die schade betalen? Nou, we hebben onze hotelkamer verkend. Ja. Dus wat gaan we nu doen? Laten we roomservice bellen. Goed idee. Nummertje 9 is deze bij want de deze olie sheik heeft zin in champagne. Ja. Ik wil graag een fles champagne bestellen. Ik was benieuwd hoe duur die zijn. Doe dan maar de bru. Of doe maar twee bru en één demetje. Tot ziens. Gooi. Stel nou dat er op dit moment geklopt wordt. Klein momentje. Ja. Valt niet te doen. Nee, dus laten we het een beetje verplaatsen. Ja, ja, doe dat. Ik wil helpen met die vaart. Kom helpen met de zaak. Ik heb die baas nog niet eens voor de rest van mijn leven aangekomen. Hij ziet er wel heel uit van het licht. Oh, gast. Geen man.
Je moet ook, je hoort Stefan, die baas ziet er eigenlijk nog wel heel boom. Oh fuck, we hebben zoveel problemen, ouwe. Maar jongens, kijk ook dit. Kijk, wat is dit? Het komen op mijn stoel. Oh jongens. Oh shit. Dit is echt niet goed hoor, dit. Dit is niet goed dit. Room service. Ja, als jullie komen. Ja, tuurlijk. Ja, ja. Kijk, we nemen het wel. Stefan. Ja, wat u wilt. Oh, dat is geen probleem. Stefan, ja. Kom even. Champagne. Oh, ja, ons neemt het af. Top. Zes maar. Ja, is prima. Dankjewel. Dankjewel. Thomas zit nu in bad. En ik ga op zoek naar een broodblusser. En nu pizza? Ja, ik heb wel honger. Zullen we pizza bestellen? Salami. Eén pizza salami. En een pizza, nog een pizza salami. Dit leven bevalt me zo wel. Ja. Het jammer is dat we echt maar rijk zijn voor één dag. Wel. Dan gaan we een sigaretje doen. Smaak het, jongens. Huh? Oh, fuck, wat is dat? Wat is dit? Wat de fuck doe je nou? Een rookbommetje. Een rookbom? Wat ben je achterlijk in mijn steltneus? Wat de fuck, ouwe? Wat doe je nou, man? We hebben een rookmelder. Kut. Gaaf. Gaat die rookbom wel? Ga nou weg. Nee. Oh, ik denk dat we veel beter rustig kunnen lopen, man. Ja. Godverdomme, het is onwacht dat jij gewoon een fucking rookbom afsteekt. Heb je het vier uit? Ik heb hem uitgemaakt. Nou, kom. Dan kan je toch iets echt doen. Kan beter. Ah, nee, niet zoveel geld in, gasten. Oh. Ja. Oh, dit doet pijn. Oh, godverdomme. Dan gaat mijn vakantie. Godverdomme, nou. Koop alsjeblieft een shirt van ons, want we kunnen het geld hard gebruiken momenteel. Ja. Voor de mensen die denken dat we de hotelkamer brandend hebben achtergelaten, dat is niet waar. Ik heb namelijk op het laatste moment nog even snel de rookbom uitgemaakt. En vond jij het fucking te gek wat we hebben gedaan? Dat was best wel een gekke actie. Ja, ik vond het toch. Geef dan even zoveel mogelijk duimpjes omhoog. Ik ga voor 50.000. Oh, dat is goed. Oh, 50.000! Dat is opdracht voor jullie, kom op. En okay. Je kan dan ook ons volgen via Twitter, Facebook en Instagram. We hebben extra bonusmateriaal op Facebook. En op Instagram. Ja. Inderdaad. Mijn Instagram. Mijn Instagram ook, hè. @StefanJunior. Tot volgende keer. Doei, later.